Het is de dij van Woenslikje en Nijtinken. De ondernemingsrier van de Friesland praat achter sletten dwarren met een advocaat om te zien wat er juridisch nog mogelijk is. Ook de vakbonden denken mij. Netien is van plan om de strijd op te gaan. We willen eerst die uitspraak natuurlijk even goed bestuderen. Daar zitten ook mogelijkheden in, want je wilt natuurlijk naar een oplossing toe en die zien we. Dus dat gaan we vanmiddag bespreken. Daarnaast bespeuren we dat hier in Friesland ook de gezondheidszorg, alle instellingen toch een andere houding innemen. In die zin dat ze zeggen van wij moeten de Frieslandzorg behouden. De vraag is vanzelfs, hokker mogelijkheden er dan binnen om werkelijk wat te bereiken. De Friesland had 3/4 van de inwoners van Friesland als klant en ik sterke banden met zorgleveranciers. Tot nu toe waren de zorgverleners vrij terughoudend. En ik merk sinds gisteren dat die terughoudendheid toch wat minder gaat worden. Kijk, de zorgverzekering die moet hun diensten verlenen aan de zorgverleners. En als de zorgverleners zeggen wij hebben hier te maken met een goede zorgverzekeraar, ja, dan kan ik mij voorstellen dat ze daarvoor op gaan staan. De burgemeester van Ljouwert, Vert Kronen, zocht nog wel een iepening. Ook de ondernemerskamer zegt, en trouwens Achmea zelf ook, jullie moeten samenwerken, ook in de provincie moet de samenwerking blijven zoals die vroeger was. Nou, ik zou zeggen, als we dat samen op papier opschrijven, kan iedereen weer tevreden zijn. Een vraag is wel of Achmea nog wel iepen stiert van hokker druk dan ik. Want nota is daar net volle van te vernemen. Kijk, het gaat om geld. Dat is het enige waar het om gaat. En als we met elkaar toch een goede oplossing kunnen bedenken. Het gaat ons om werkgelegenheid. En daar gaan wij voor. En ja, we houden daar niet mee op. We gaan door.